Hey, Mikey. Hoi. Oh, Mikey is een Stafford van 9 jaar. En hij kan slecht alleen zijn. Dus dat is zijn rugzakje. Mikey had al een jaar hier in het asiel zitten en is botta om wat oors. Hij is maar een van de 2000 honden in Nederland die 3 maanden of langer in de opvang zitten. Bij katten is het probleem nog groter, maar liefst 6000 wacht je op een nijhuis. En de wachttijd wordt heel iets langer. Nou, dat had onder andere uit te steken met de crisis. Mensen hebben steeds minder geld om te zorgen voor hun beesten. Vaak gewoon voor en zo nog wel, maar op het moment dat er echt medische kosten komen of andere bijzondere situaties, dan kan men net altijd meer van het dier zorgen. Die mensen brengen haar huisdier naar het asiel. Maar die beesten worden ik wel dumpt. Er zijn mensen die zetten het dier op stritten en dan komt het alsnog bij u binnen, alleen nog dan als zwerfdier. Nou, hier hebben we een kat, een zwerfkat, die is binnengebracht. Zijn bijzonderste kenmerk is een hele grote tumor hier aan de zijkant. Voordat Felix pleetst worden kan, moet er eerst opereerd worden en dat kost het geld. Als de eigenaar net weer omkomt, moet het asiel dat betalen. Nou, wat we hier hebben is een pers. En die vacht die vereist best wel wat verzorging. Het probleem is namelijk, als je dat niet doet, dan krijg je dit. Dan krijg je hele grote klitten. Het is heel naar voor de kat. Het enige wat je hier nog aan kan doen is helemaal scheren. Dierenbescherming en opvang binnen de voor de beesten. Dus ik al kiezen geen nieuwe geschikte baas vinden. Een spuitje krijgen de beesten net zomaar. Als het echt medisch noodzakelijk is, dan gebeurt het echt. Maar dat is bij u wel de uiterste redmiddel als er echt medische problemen binnen. Zolang een dier in principe gezond is, puur omdat het een gebrek had of op een andere manier extra zorg nodig had, dat is voor u net een reden om te euthanaseren. Mikey is daar nog lang net onta in elk geval. En ik alle oren hoenen en katten bin te sjen op de website ikzoekbaas.nl.